Het PNM Hoes wordt mede mogelijk gemaakt door Doc6 Theater, Jumbo Panningen, Hoera Kindercentra, Vorkmeer, Lenzenadvies, De Frisfabriek en Hendricks Plantencentrum. Hey, goedemorgen mensen hier in de zaal bij Doc6. Hartelijk welkom dat jullie er allemaal zijn. Tweede dag is van start gegaan. We zijn ondertussen weer een paar uurtjes bezig. Jip Huis was de eerste vanmorgen bij ons die vroeg uit de veren moest. En we zijn niet alleen hier aan tafel. Sanne, goedemorgen. Goedemorgen Wil. Fijn dat jij er ook bij bent. Ja, genoeg om er weer bij te mogen zijn. Ja, we hebben een heel druk programma. Als we even kijken op het grote podium is Joey ondertussen aan de soundcheck. Die mag zo meteen over een kwartier even hier spreekwoordelijk het dak eraf spelen. Spreekwoordelijk hè man. Want het zijn niet de tijden om echt het dak te openen. Maar ondertussen hebben we ook onder andere al een aantal gasten op dit moment aan tafel. Sanne, wie hebben wij bij ons? Willen jullie jezelf even voorstellen? Kom gerust even bij de microfoon. Ik ben Sophia. Ja, en je buurvrouw? Ik ben Dani. Dani. En aan de andere kant, wie zijn jullie? Ik ben Ise. Ise en? En ik ben Siem. Siem. Jullie zijn allemaal van dezelfde school, heb ik begrepen, hè? Ja. Van welke school zijn jullie? De Groenling. De Groenling. Volgens mij is dat daar bij de oude bakkerij, die steenbakkerij. Daar waar die school staat met je hoge toren? Ja. Hier wordt heel hard ja geroepen. Ah, zitten jullie dan in die containers of zo? Ja. En is er ooit iemand uit de container gevallen of dat dan niet? Nee. Oh. Ja, wel eens. Ja, wel? Hé, nu is het afgelopen. Heeft hij een been gebroken of zo? Nee, als het druk was bij de kapstok, dan gingen ze elkaar duwen en dan vielen er wel een paar uit. Ja, dat kan ik me voorstellen. Hé, maar jullie zijn hier met een speciale reden. Want jullie hebben ook voor de kerst een actie georganiseerd. Wat hebben jullie gedaan? We hebben een kerstmarkt georganiseerd. Ja. En dan hebben we allemaal zelfgemaakte knutselwerkjes verkocht. Oké. Oh, leuk. Wat had jij bijvoorbeeld geknutseld? Zelf of met een groep? Ja, ik heb kerststukjes gemaakt. En dat waren dan, zeg maar, bloemstukjes of van die gebakjes? Zeg maar, taartjes gebakken of van die dingen? Of wat had je gedaan? Met planten en zo. Oh, leuk. En jouw buurvrouw, wat had je gedaan? Ik had theesterren gemaakt met theelichtjes en klei, sterren van klei. Oké. Oh, en dan moesten die gebakken worden, neem ik aan. En die heb je toen kunnen verkopen. Ja. En was goed gelukt? Veel kunnen verkopen? Ja. Oh, fijn. Overkant van de tafel, wat hadden jullie verzonnen? Wat hadden jullie gedaan? Ik had kerstkaarten gemaakt. Oké. Leuk. Getekend of geknipt en geplakt of hoe had je het gedaan? Ja. Alles wel een beetje. Oké. Mooi. En jij? Hoe had jij het gedaan? Ik had ook kerstkaarten gemaakt. Ja. En dan thuis dingen misschien nog geknipt met theezakjes of wat had je verzonnen? Ook gewoon. Ja. En dieren of een kerststal of hoe zag het eruit? Gewoon, ik had bijvoorbeeld met zo'n zilveren stift, had ik bijvoorbeeld een engel erop getekend. Hé, wat mooi. Dus het was allemaal in de kerstsfeer, zal ik maar zeggen. Ja. En weten jullie ook waarvoor jullie dat gedaan hebben? Ja, voor de speelgoedbank. En dan heb ik begrepen dat jullie met de dingen die je gemaakt hebt, dat jullie dus een markt voor georganiseerd hadden en hebben jullie spullen kunnen verkopen. Ja. Bijna alles was uitverkocht. Oeh, dat is netjes. En er waren ook kraampjes met eten en je kon je nagels laten lakken, allemaal voor extra geld. Sanne. Wil, dat had ik eerder moeten weten. Ja, jongens, laten nagels lakken, hè. Hey, en had het veel opgebracht? Ja, heel veel. Echt waar, ik ben benieuwd. Hoeveel is het geworden? We hebben een poster meegenomen. Oh, nou staat het op. Hey, Sanne. Zie ik daar nu 4 cijfers? Ja. Hey, vertel het maar. Hoeveel is het geworden? €1411,50. Hey. Geweldig. Hou het even omhoog.
naar die camera. Dan komt het zo meteen in beeld. Jongens, zoek maar even in op die camera. Dan zetten we het ook op de film. Ja, hebben we het in beeld? Wat een fantastisch bedrag. Geweldig. Wij willen jullie hartelijk danken voor al die tijd die je erin gestoken hebt. Oh, steek het nog maar een keer omhoog, want nou hebben ze het hier in beeld. Ja, even, doe het in die camera. Volgens mij, juist, dan hebben we het in die camera wel. Nou is het duidelijk. €1411,50. Geweldig. En nou, vanmiddag nog even kerst vieren op school en dan vakantie? Of heb je al vakantie? Ja, vanmiddag gaat elke groep een film kijken. Mooi, mooi. Weten jullie ook al welke film? Ja, wij gaan de Grinch kijken. Oh. Durf jij dat wel? Dat is een hele spannende kerstfilm, hè? Ik wil jullie hartelijk danken dat jullie hier waren bij ons aan tafel. En sowieso voor de kerstactie. Want er zijn een heleboel mensen hartstikke blij mee met het geld dat jullie ingezameld hebben. En sowieso zijn ze blij met alle spulletjes die jullie in elkaar geknutseld hadden en zo. Daar gaan een heleboel mensen veel plezier van hebben. Ik wil je hartelijk danken. En allemaal een fijne kerst gewenst, hè, thuis. Dank je wel. De groetjes, bedankt, hè. Dit is het PNM-hoes. Tot en met zaterdag zamelen we geld in voor de speelgoedbank. Vraag een verzoekplaat aan en doneer. Ga naar omroeppnm.nl of kom naar Doc 6 Theater. Het PNM-hoes. Een hart voor de speelgoedbank. Omroep PNM.